Dit verhaal is nieuw. Het is het levensverhaal van mensen zoals jij en ik. Mensen die veel lijden en mensen die weinig lijken te lijden. Mensen die een groot kruis dragen en dat schijnbaar gemakkelijk doen. Mensen die een klein kruis dragen en dat als loodzwaar ervaren. Dit verhaal gaat over dood, maar meer nog over leven. Leven waar dood een onderdeel van vormt, zowel voor jou als voor mij. Leven dat een last met zich meedraagt, die vaak te zwaar is om alleen te dragen. Maar soms ook onvermoed de schakel wordt tot een nieuw begin, een nieuwe horizon. Dit is ook een oud verhaal. Het is het lijdensverhaal dat vertelt over een mens, een doodgewoon mens, die God levend zichtbaar maakte voor zijn medemens en zo nieuwe hoop in de wereld bracht. En opeens zegt iemand tegen je: je bent vreemd. Niemand begrijpt je meer. Of je voldoet niet meer aan de eisen van onze organisatie. Of verdere behandeling heeft geen zin meer. Of ik houd niet meer van je. Waar je misschien al langer bang voor was, wordt nu dan hardop gezegd. Het lijden heeft een naam gekregen. Mensen trekken hun handen van je af. Je wordt op jezelf teruggeworpen. Er is geen ontkomen meer aan. Je kunt je denken niet meer stoppen. Je weet niet meer wat je voelt. Weet niet wat je moet doen. Je doet niets. Of je wilt of niet, langer ontkennen heeft geen zin. Het kruis is er. Valt niet meer weg te denken. Je moet het nu zelf gaan dragen. Het is de enige optie. Het zal nooit meer zijn als toen. Thank you.
Valt dat even tegen? Dacht je nog, ik heb slecht gedroomd. Het zal wel meevallen. Ik kan het wel aan. Nu pas voel je dat het zwaarder is dan je dacht. Je voelt je klein en machteloos. Maar je staat er niet alleen voor. Er zijn mensen die je kennen, die om je geven, die van je houden. Jouw pijn is ook hun pijn. Dat zie je in hun ogen. Dat merk je aan een gebaar, een aai over je wang. Maar toch, in je allerdiepste smart, sta je moederziel alleen. Gelukkig zijn er ook anderen, vrienden, een dokter, pastor of therapeut. Zij praten met je
en geven je advies. Zij geven ruimte aan je angst, aan je onzekerheid en pijn. Toch ervaar je ook bij hen dat je er alleen voor staat. Ondanks alle lieve woorden. Eigenlijk wist je het al. Achter al hun goed bedoelde empathie, hun medeleven, hun vakbekwaamheid, blijft er toch een afstand. Er is een weg die jij alleen moet gaan. Maar soms gebeurt er een wonder, zomaar, onverwacht. Is er een engel op je pad? Je wordt getroost, verzorgd en krijgt weer nieuwe moed voor op je weg. Genoeg om staande te blijven, om de hoop vast te houden. Thank you.
net weer krachten opgedaan, val je in een nieuwe diepte. Vragen houden je bezig. Waarom? Waarom ik? Waaraan heb ik dit verdiend? Je voelt je op drijfzand. Geen deel meer van je eigen omgeving. Angst, twijfel en onzekerheid. Machteloos. Het voelt donker in je en om je heen. Om je heen gaat het leven gewoon door. Er zijn altijd goed bedoelde mensen, lieve mensen. Ze zeggen: wat erg voor je. Ze zeggen: blij dat ik dat zelf niet heb. Het maakt je radeloos. De zin van dit alles mag toch niet zijn dat je anderen een goed gevoel meegeeft. Je hebt het helemaal gehad. Je wilt je weg niet verder gaan. Je hebt er genoeg van. Moe
van al dat vechten. Je wilt dat het nu voorbij is. Je wilt je gedachten stoppen, niets meer voelen. Je wilt nu eindelijk rust. Je voelt je nu tot op de laatste draad uitgekleed. Jouw verhaal, wat je deed, je status en wie je was. Je uiterlijke zekerheden zijn nu van je afgevallen. Naakt sta je nu in het leven. Zo kwetsbaar ben je nog nooit eerder geweest. Je kunt geen kant meer op. Zo leeg heb je je nooit eerder gevoeld.
Je kunt niet links. Je kunt niet naar rechts. Je kunt niet meer vooruitdenken of terug naar hoe het was. Je ziet geen toekomst meer, geen enkel perspectief. Je voelt je genageld aan het hier en nu. Ook de mensen om je heen hebben de hoop nu opgegeven. Je sterft 1000 doden. Voelt je door God en iedereen verlaten. Zelfs je eigen levenskracht laat je nu in de steek. Lege angst komt over je heen. En dan geef je je over. Aan krachten en machten groter dan jijzelf. Je geeft jezelf uit handen. Niets meer te verliezen.
De banden worden losgelaten. De zware levenslast die wijkt. Er ontstaat ruimte. Je ervaart een ongekend gevoel van vrijheid. Dit is het dus. Je hoeft je niet meer vast te klampen. Je wordt door niets meer vastgehouden. Over niets is zekerheid. Je mag er zijn, zoals je bent. Je kunt je nu echt overgeven. Het oude is voorbij. Jouw kwetsbaarheid wordt nu je kracht. Je stelt je open voor een nieuwe toekomst. Alles lijkt nu opeens zo licht. Je voelt je geborgen en gedragen.
Je voelt de warmte van het nieuwe licht. Alsof je kijkt met nieuwe ogen. Thank you.
Er is een nieuwe horizon, voor mensenogen nog niet te zien. Het oude leven vol angst en pijn heb je nu achter je gelaten. Vrij ben je in een nieuwe morgen. Langzaam dringt het besef van het nieuwe leven in je door.